Er moet nog heel wat water door het Pannerdenskanaal voor de A15 is doorgetrokken. Geen snelweg die zich de laatste jaren in zo'n grote belangstelling wist te bivakeren als de huidige verkeersader tussen de Maasvlakte en Enschede. Woensdagmiddag stond het toekomstig stuk asfalt weer op de Provinciale Statenagenda via een debatverzoek door de fractie van de ChristenUnie. Hoe is het debat verlopen? Het debat is goed verlopen. De inzet was om een quickscan nog te krijgen over de cijfers die de expertgroep heeft aangedragen over de berekeningen voor de A15. En de gedeputeerde heeft daarin de toezegging gedaan dat ze in gesprek zou gaan met de expertgroep over die cijfers en dan verder zou kijken. Ook wij zijn natuurlijk, als het gaat om de A15 en er komt een tegenbegroting, willen wij dan ook graag weer weten van wat is nou precies onze uitgangspositie en hoe staan die cijfers ten opzichte van de cijfers die we eerder hebben gezien. Dus dat vind ik een heel vanzelfsprekend verzoek dat er dan een debat wordt gevraagd. Heeft u al inhoudelijk kennis kunnen nemen van de tegenbegroting? Ik heb hem vorige week natuurlijk ook ter kennisname gekregen en ik heb gekeken naar de cijfers. En hoe leken u die? Nou, ik heb daar onderzoek naar laten doen, want uiteindelijk is het een rijksweg, dus via A15 naar Rijkswaterstaat, wat die van de cijfers vonden, want die hebben natuurlijk ook de begroting tot nu toe vastgesteld. Als je dan kijkt naar ook de tegenbegroting, is een tunnel dan eigenlijk nogal mogelijk? Nou, een tunnel is niet mogelijk binnen de begroting. Hij kost meer geld, dat is het allerbelangrijkste, maar hij kost ook meer tijd. En dat vinden we ook heel erg jammer, want we willen zo snel mogelijk die doortrekking van de A15. Eerder deze week reageerde de burgemeester van Duiven nogal boos richting provincie. Kunt u zich die boosheid voorstellen? De boosheid van de burgemeester van Duiven richtte zich vooral over de behandeling van de provincie richting de wensen van zijn gemeente. Nou, wij hebben als D66 altijd gepleit voor een open aanbesteding. Daarin konden ook de wensen van de gemeente Duiven in meegenomen worden. Dan was er van de week ook vanuit de burgemeester van Duiven nogal een boze reactie richting de provincie. Kunt u zich die boosheid voorstellen? Eigenlijk niet. Ik was er ook verbaasd over. We hebben, vind ik, veel rekening gehouden als provincie juist met de inpassing van de doortrekking in het gebied. Daar hebben we ook heel veel geld voor over. 55 miljoen plus nog 150 miljoen voor verdiepte aanleg. Dus ik kan die reactie me niet goed voorstellen. Wanneer komt het onderwerp weer te sprake? Naar aanleiding van het standpunt wordt er gekeken naar een nieuwe overeenkomst tussen de provincie, de stadsregio en het Rijk. En die overeenkomst die komt in ieder geval in GS opnieuw. Die moet aan GS worden voorgesteld. En die zal dan ook wel weer in de Provinciale Staten aan de orde komen. Op korte termijn? Dat is op redelijk korte termijn. Dat verwacht ik dit voorjaar. Aan maart, april denk ik aan. Ja.